Ik moet direct alweer een melken om 4:30. Oh, godamme. Kom maar te vroeg donker is. Ja. Zo zullen veel mensen de markante Doetinchemse herinneren. Boerin Anna leefde sober in haar stadsboerderij totdat ze in 2007 overleed op 95-jarige leeftijd. Nu wordt ze vereeuwigd in een muurschildering midden in het centrum van Doetinchem. We willen graag de binnenstad aantrekkelijker maken en de historie zowel voor de inwoner als voor de toerist ook in de stad laten zien, dus buiten het museum. Theo woont nog steeds naast de voormalige boerderij van Anna en heeft haar als buurman ook goed gekend. Iedereen bij ons in de wijk allemaal, hè, kent Anna met de overal, met de rode zakdoek op haar hoofd, met de melkbus aan de fiets. En tot op hoge leeftijd heeft ze dat volgehouden. Ja. Dat is zeker uniek. Pittige tante, dat was het zeker. Hè? Haar dieren waren, dat was haar alles. Theo kwam regelmatig bij Anna over de vloer en hielp haar op latere leeftijd met verschillende klusjes op de boerderij. Het runnen van de boerderij, ook al was het met 2 koeien, een pink en de stier, dat was haar doelstelling en daar moest alles voor wijken. En daar ging ze helemaal voor. En dat was natuurlijk toch wel bewonderenswaardig, want ze moest er ook van leven. Naast de levensgrote muurschildering kunnen mensen ook digitaal straks alles te weten komen over de Doetinchemse boerin. Als een muurschildering klaar is, komt er een QR-code waarbij mensen dus de telefoon ervoor kunnen houden. En dan wordt het verhaal van Anna Rijntjes verteld. De muurschildering van Anna Rijntjes is volgens het Stadsmuseum de eerste in rij van meer muurschilderingen die in het centrum van Doetinchem gaan komen. Wie het gaan worden, blijft vooralsnog geheim. Nee, dat is nog even. Nee, dat laten we echt als verrassing. En we zeggen nu al duidelijk Anna Rijntjes. En de andere 3 laat ik nog eventjes zoals het is. Of ze deze muurschildering zag zitten, daar kan ik geen antwoord op geven. Maar dat het leuk is en dat het haar ook toekomt, ja, daar ben ik het wel mee eens. Ja, mooie aanwezigheid voor Doetinchem.